Ze doet het wel, hè? Ik ben geen goede plukker. Limburg heeft al het witte goud, de asperge. Nu komt daar het blauwe goud bij, de blauwe bes. In de volksmond ook wel de bosbes genoemd. Ja, dit is inderdaad het nieuwe Limburgse goud in wording. Het is een product wat in de interesse van de consument staat. Vanwege zijn gezondheidsaspecten, maar ook zijn veelzijdigheid in gebruik. Om dat gezondheidsaspect wetenschappelijk te bewijzen, zochten Limburgse telers contact met de universiteiten van Wageningen en Maastricht. Het resultaat is verbluffend. We hebben hier aan de Universiteit Maastricht onderzoek gedaan in een vrij grote groep mensen. Na een periode waarin men een blauwe bessen appelsap heeft gedronken. En daaruit blijkt dat je daar behoorlijk gunstige effecten van kunt meten. Eigenlijk is de blauwe bes het gezondste fruit wat er is, wat wij te weinig consumeren. Wetenschappers hebben aangetoond dat het consumeren van blauwe bessen een verjongende werking heeft. Je gaat er niet jonger van uitzien of je wordt er niet fitter van. Je biologische klok die loopt als het ware een klein beetje langzamer. Het gaat er vooral om die ziektes die over langer verloop van tijd ontstaan, hart- en vaatziekten, diabetes of kanker, om dat proces wat langzamer te laten verlopen. Als het aan teler Doeven ligt, kan de blauwe bes een beetje gezien worden als het nieuwe medicijn. Alhoewel nieuw. Eigenlijk wisten de Indianen en de Eskimo's het al, dat de blauwe bessen gezond waren. Want zij plukten de blauwe bessen, toen nog bosbessen genoemd, blueberries, in de Verenigde Staten en droogden die. En deden ze 's winters bij het vlees, wat ook gedroogd was, en bleven hartstikke gezond. Wil je nog meer bewijs? Ik kan het niet leveren.